Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat er een nieuw nummerplaat komt in 2027. Dat heeft de Extra begrepen na een gesprek met minister Cooper. En het nieuwe nummerplaat komt daarmee niet volgend jaar in 2026, zoals eerder gepland, maar een jaar later. Het is volgens minister Cooper nu onder handen van het juridisch departement van de regering. Die heeft het dossier nog in handen. Daarna komt het bij Cooper terecht. Dan kan hij het ondertekenen en doorsturen naar de Raad van Ministers voor goedkeuring. Het is niet gelukt om de nieuwe plaat op tijd klaar te hebben voor 2026. Daarom een jaar later. Dit betekent dat bestuurders op het moment dat de nieuwe kentekenplaten worden verkocht, hun belastingsschulden over 2026 en 2025 moeten hebben voldaan om een nieuwe plaat te kunnen krijgen. Zo niet, dan krijg je geen nieuwe plaat en dan kan de politie je een boete geven. Het is een proces dat zeer nauwgezet uitgevoerd moet worden en de minister laat weten dat er hard mee wordt gewerkt, maar momenteel rijden er op Curaçao 95.000 geregistreerde voertuigen rond. Dus een nieuwe nummerplaat is een grote operatie. Dieven proberen tv's te stelen. Dat gebeurde in de nacht van zaterdag op zondag op Curaçao. Toen hebben onbekenden een container opengebroken. Die stond op het terrein van een bedrijf aan de FD Rooseveltweg. Dat bedrijf dat elektronische apparaten verkoopt. Daaruit bleek dat onbekenden met een slijptol het slot van een container open hadden gemaakt. De politie kwam er. Toen stonden er verschillende televisies klaar om weggenomen te worden. In een bestelbus op het terrein werden ook nog 2 televisies aangetroffen. Dus ja, hoeveel er nu precies meegenomen zijn, dat is nog onduidelijk. Maar er werd in ieder geval wel weer gekeken naar elektronische apparaten. En vaak in de periode na Black Friday toe is dat bij dieven zeer populair, de elektrische apparaten hier op Curaçao. Controles gaan door, 1 zaak gesloten. Dat liet de economische inspectie van het ministerie van Economische Ontwikkeling weten. Afgelopen weekend hebben ze 4 zaken gecontroleerd, gekeken of er over de juiste papieren beschikt kan worden. En 1 zaak is daadwerkelijk gesloten. Dat gaat om de Pitstop Barcafé in de Calle Andrew Jones. Dat bedrijf kon geen economische vergunning overhandigen. Een bedrijf verderop in de straat kreeg een waarschuwing omdat het niet beschikte over een vestigingsvergunning. Een restaurant aan Kanga kreeg een waarschuwing wegens harde muziek. En een ander bedrijf in Kanga, ook een restaurant, kreeg ook een waarschuwing wegens harde muziek en luidsprekers die buiten het etablissement waren geplaatst. Volgens de inspectie gaat het om routinecontroles en daar zullen de komende weken meer van volgen. Doen tegenover overheid in de rechtbank. Onderwijsvakbond Doen heeft laten weten dat ze op 8 december, dat er dan een zaak op de rol staat, die zij is aangespannen tegen de overheid. Het gaat allemaal over een zaak waarvan Doen al maanden met de overheid heeft overlegd. Het uitblijven van een loontrede voor onderwijspersoneel. Het gaat om augustus 2024. Andere ambtenaren hebben het wel gekregen, onderwijsmedewerkers niet. En dat is niet terecht, al dus Doen. Ze hopen dat de overheid op 8 december daadwerkelijk een verweer zal indienen en niet opnieuw om uitstel zal vragen. Het duurt al lang genoeg, al dus de onderwijsvakbond. Vertrouwen hersteld tussen GMN en CMC. Dat zei minister Roderick, gouverneur van Gezondheid, Milieu en Natuur. Hij heeft zijn eerste officiële vergadering gehad met de raad van bestuur en het managementteam van het ziekenhuis CMC. De minister toonde begrip voor de uitdagingen waar het ziekenhuis momenteel voor staat. Hij benadrukte dat het vertrouwen tussen het ministerie en het ziekenhuis is hersteld. En er zijn afspraken gemaakt voor een nauwere en meer gestructureerde samenwerking. De afgelopen maanden was er sprake van wat ruis op de lijn, aldus de minister. En nu is er weer een goede samenwerking afgesproken en zijn er goede contacten gelegd. Vervuiling kustwater Curaçao onderzocht. Een nieuw onderzoek over de koraalriffen van Curaçao door de Universiteit van Amsterdam
toont aan dat de ontwikkeling van de kust verschillende vormen van vervuiling in zee veroorzaakt, vooral na harde regenval. Dat heeft Kamabi laten weten. Het onderzoek is in de afgelopen 3 jaar uitgevoerd en staat nu in het wetenschappelijke tijdschrift Marine Pollution Bulletin. De onderzoekers hebben langs de zuidkust de chemische samenstelling van veel voorkomende algen onderzocht. En daaruit blijkt dat de vervuiling van het kustwater bestaat uit een mix van rioolwater en giftige stoffen. Tijdens perioden van meer regenval neemt de afvoer van vervuilende stoffen richting zee toe. En waar niet veel menselijke activiteiten zijn, is er minder vervuiling, aldus het onderzoek. Auto vliegt in brand in de Calle Mitologia. Dat is afgelopen weekend gebeurd. Er stond een auto in de brand op de Camino Mitologia. Bij aankomst begrepen de hulpdiensten dat de bestuurder zijn voertuig aan het rijden was toen hij plots rook uit het dashboard zag komen. Hij parkeerde meteen aan de kant en merkte dat het voertuig in brand was gevlogen. De brandweer die ter plaatse kwam heeft het vuur geblust, maar helaas is het voertuig volledig uitgebrand. Uit onderzoek is gebleken dat het ging om een kortsluiting die de brand heeft veroorzaakt. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Vida te Mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bo assunto na bancário. Com a app no Boti Banco di Caribe, tur consta na bo alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tur tem solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em Gisel algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco di Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Com un tremendo super mega campaña 50 años. Regalando más de 50.000 florines na premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigidaire, cama, bondi gasolina, bondi comida y hopi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra tu día, subir de website www.extra.cw y participar para Botadén. ¡Suerte! We beginnen op Bandabau, want daar is afgelopen zaterdag de zipline van Giandino Asporaat officieel geopend. Het gaat om Zipline Adventures Curaçao. Initiatiefnemers zijn Giandino en Kenneth Asporaat. En de mijlpaal van de opening werd gemarkeerd met een welkomstwoord en een officiële lintceremonie. Maar de mensen die waren uitgenodigd hadden al eerder een mooi ritje op de zipline kunnen ervaren. En dat zag er spectaculair en vooral gezellig uit. Tenminste, als je geen hoogtevrees hebt. Maar je ziet heel mooi hoe Curaçao er vanuit een hele bijzondere invalshoek uitziet. Dus ik hoop dat veel mensen er gebruik van gaan maken. Prinses Beatrix sluit bezoek aan Bonaire en Statia af. Dat was vorige week begonnen het bezoek van de voormalige koningin, prinses Beatrix. Die bezocht van 18 november tot en met 21 november Bonaire en Sint Eustatius. Het bezoek stond in het teken van het werk van de Dutch Caribbean Nature Alliance, DCNA. En de prinses is beschermvrouwe van DCNA. Ze begon haar bezoek op Bonaire, op het Washington Slagbaai National Park. Ze bezocht de eerste speeltuin op het eiland die door Jantje Beton is gerealiseerd. Ze ging naar de zuidkust van Bonaire van de Mangrove Maniacs. Dat is een organisatie die zich inzet voor het herstel en behoud van mangroves op het eiland. Ze had allerlei verschillende bezoeken gebracht op Bonaire. Onder meer aan de Reef Renewal Foundation. En op Statia bezocht ze een kwekerij. Een onderdeel van het herbebossingsproject van de Sint Eustatius National Parks Foundation, STINEPA. Ook kreeg ze een toelichting op de bescherming van de Antilliaanse leguaan, een inheemse soort die op het eiland met uitsterven wordt bedreigd. En ook openden ze het Government Guest House in het historische centrum van Oranjestad,
waar Stenippa vertelt over het belang van samenwerken op het gebied van milieubeheer. Het was een mooi bezoek, het was ook een druk bezoek. Veel mensen hebben haar geholpen, veel kinderen waren ook aanwezig. Er was ook een gesprek tussen de prinses en jongeren over de huidige situatie met het milieu. Dus wat dat betreft was het denk ik een geslaagd bezoek. Ook geslaagd was de Special Olympics Kingdom Games 2025, die afgelopen weekend op Curaçao hebben plaatsgevonden. Het was een lang weekend gevuld met atleten, coaches en vrijwilligers in het SDK-stadion. Special Olympics is een wereldwijde beweging die zich inzet om mensen met een verstandelijke beperking de kans te geven hun talenten te ontwikkelen en te groeien door middel van sport. En dat was een groot succes met delegaties van Curaçao, Aruba, Bonaire, Sint-Eustatius, Saba en Sint Maarten. Veel verbondenheid, veel mooie woorden en veel sportieve activiteiten. Nou, dat is toch prachtig. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want Colombia zegt dat er 17 minderjarigen zijn gered uit een Joodse secte. En die wordt beschuldigd van misbruik. Het gaat om 17 minderjarigen die uit handen zijn gehaald van de leden van Lef Tahor, een ultra-orthodoxe Joodse secte. Die wordt onderzocht wegens vermeend seksueel misbruik van kinderen. Lef Tahor is een vorm van jodendom waarbij vrouwen zwarte tunieken dragen die hen van top tot teen bedekken. Het is in verschillende landen onderwerp geweest van onderzoeken naar mishandeling van minderjarigen. Volgens de immigratiedienst van Colombia zijn er 17 jongens, meisjes en tieners gered. En de secte Lef Tahor wordt in de jaren 80 gevormd en vestigde zich onder meer in Guatemala, maar in verschillende landen, onder meer in de Verenigde Staten, Canada, Mexico, zijn er problemen met de autoriteiten geweest. Zo werden in 2024 160 minderjarigen in Guatemala bevrijd. Volgens onderzoekers in Colombia is het noodzakelijk dat er verder onderzoek naar de secte zal worden gedaan. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Allerbeste, tot ziens.